Welkom, Crave mensen. Het is de tweede week van december. De week begins from 7 tot en met 14. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. There is some sort of a problem, issue, en situatie dat is creëerd. En heel veel van jullie Crave mensen hebben some sort of a problemen met je zaken. Heel veel zorgen over je zaak. Heel veel zorgen komt op voor jullie Crave mensen met je zaak, met business. Sommige van jullie, sommige van jullie Crave mensen, some sort of a problem hebben jullie met een waterman, weegschaal of tweeling. En ik zie dat deze waterman, weegschaal en tweeling gaat even achterkomen wat je hebt gedaan. Nou, ik weet niet wat is dat voor jullie, maar jullie is van op de hoogte. Nou, some sort of a conflict komt tot een einde. Sommige van jullie Crave mensen hebben some sort of a conflict met een stiermaak of steenbokman. En ik zie de waarheid komt even boven water. Deze stiermaak of steenbokman gaat even realiseren dat jullie stiermensen was niet eerlijk en oprecht. En ik zie dat deze stiermaak of steenbokman gaat vertellen mensen over some sort of deceptiveness that jullie double in the unseen world. This is the energy from the devil en de magie altijd vertel over negative forces. Dat jullie access the world of negative forces and use it om tegen andere mensen foute dingen te doen. Of het is bij u gebeurd. Of mensen doet het. Oké. Mensen komen achter dat jullie Crave man heeft samengewerkt met een jong ramely of boodschapper person. Samengewerkt om te creëren some sort of a problem. En ik zie de rechter komt op aan jullie Crave mensen en een stiermaak of steenbok personen. En ook tegen u en een Leo. Dus jullie Crave mensen hebben samen met een Leo some sort of a situatie gecreëerd voor een andere persoon. En ik zie de rechter komt op. Ik zie dat een stiermaak of steenbokman is gepakt en deze man zit te vertellen de rechter hoe jullie creëren zaken en hoe jullie werken. Dat jullie dabbelen in de negative energy. Want je ziet hier. En ik zie de rechter die komt. Die gaat dit echt behind. En ik denk dat sommige van de rechter en zo gaat really zien. En je gaat zeggen, ja, zo zijn de mensen aan de dingen komen. Ze gebruiken gewoon negative forces. En ja, wat die vrouw heeft gezegd, het is klopt. Dat is al dat ze geloven. En so it says, deze mensen, en ik zie dat de man gaat zeggen, ja, omdat ze hebben het ook gedaan. En weet je, zo, dat is de voorbeeld van hoe ze is slecht. Dus ik zie dat een stiermaak of steenbokman gaat even zeggen, de Crave en de Leo samen hebben gewerkt om some sort of a negative forces to affect on the mensen. En ik zie dat deze steenbokman of deze ramely of boodschapperpersoon een beoordeling komt op aan deze persoon. Omdat ze gaat even realiseren wat deze persoon heeft gedaan. Dus ik zie the world en de energy van de world als cycle wordt gehoven voor. En dit is niet voor alle Crave mensen. Mensen 45 jaar en ouder. Je hebt gewoon issues met je zaken of issues met je materialistic stabiel. Maar voor mensen 45 jaar en ouder is so it says je gaat clear. Alleen als je werkt met andere mensen om negatieve dingen te doen en je gaat even problemen met je huwelijk. Beoordelen komt op aan een Leo. En verdriet is hier voor deze Leo, omdat ze heeft gezien dat deze Leo was niet eerlijk en oprecht. Dus sommige van jullie, je zakenpartner was in een relatie met een jonge Leo. En de waarheid is uitgekomen hoe deze jonge Leo
samen met de kreeft, hoe ze manipuleren en krijgt materialistic wealth voor zichzelf. En ik zie dat deze man is gewoon echt boos. En daarom deze man zit alles uit de kust uit te geven. Ja, Santa Claus is morgen, dus hij begint alle cadeau te geven. Dus, ja, sorry, ik ben zelfsbodder. Maar, sorry dames en heren, maar dat was best wel een situatie waar deze man vindt, ja, ik ga echt niet alleen. Ik ga het even vertellen wat jullie kregen, want jullie hebben het ook voor mij gedaan en ik zie dat het werkt. Dus is zoals deze stiermaker of steenbokman begint alles te lullen en te vertellen hoe jullie creëren wealth en abundance voor jezelf door hoe jullie gebruiken je materialistic wealth. Dus ik zie de waarheid komt uit beoordelen. Ik zie dat een stiermaker of steenbokman gaat even een maakman vertellen of een maakvrouw vertellen hoe jullie hebben ze vastgehouden en vastgebonden. En ik zie dat deze waterman weeskal of tweeling gaat het echt krip doorbreken. En ik zie dat deze stiermaker steenbokman gaat even aan deze waterman weeskal of tweeling vertellen hoe moet ze het verbroken. Nou, dames en heren, er is heel veel dingen dat heel veel mensen is niet van op de hoogte. En ik denk dat jezelf te verrijken met informatie en weten dat er is licht en er is donker, dames en heren. Altijd. There is licht en there is donker, there is duality, oké? Dus iedereen, iedereen, we hebben een goede kant, maar we hebben ook een slechte kant, oké? De slechte kant is wat we noemen de ego in een mens, oké? Maar wat sommige van jullie is niet van op de hoogte is dat sommige cultuur is gewoon opgegroeid om negatieve dingen te doen tegen andere mensen om ze bovenop, oké? En daar was some sort of a situatie, want weet je wat het is? Mensen, in alle culture is daar dingen, oké? Dus mensen krijgen gaven. En gaven komen in verschillende manieren. Ik ken intuïtie. Ik ken dat je opschrijft dingen en het gebeurt. Maar er zijn mensen dat doen negatieve dingen tegen andere mensen. Dames en heren, wees voorzichtig omdat het gebeurt. En ik had het niet geweten dat in Nederland, want in Frankrijk, kijk, Frankrijk, als je bekijkt Frankrijk heeft heel veel invloed van verschillende landen dat ze in kan blijven en die mensen en hun cultuur. En Nederlands wordt een multicultureel samenleving. En je ziet alle deze cultures samenkomen. Maar in iedere culture, er is gewoon negatief. Er is polarity, goed en slecht, dames en heren. En dat wil ik jou gewoon attent hierop. Dus jullie komen achter heel veel situaties. Ik zie dat een rector of een onderzoeker of een tweeling gaat echt some soort van negatieve verbroken. Omdat het zo is als de tweeling is op de hoogte van wat is gebeurd. Iemand wordt wakker en realiseert, hey, ik snap dit helemaal niet. Want ze is niet, of hij is niet attractive. Hoe kan ik in een relatie met deze persoon? Het is niet iemand dat ik zou willen hebben. En zoiets says, bam. Een stiermaker of steenbokman gaat zeggen, hey, weet je wat is gebeurd? Zo. Dus, dames en heren,
Word attent. En ik heb altijd gezegd, ik weet dat dat is licht en donker. Maar luister, ik geloof in één ding. En is de source. The source of all things. De vrouwelijke en de mannelijke source of all things. Voor de rest, nou, ik heb je gewoon onder mijn voet. Ik ga het echt niet even focussen, maar je moet alert zijn. Beschermen, oké? Ik hoop en ik wens voor jullie een grote succes in deze week. Sommigen van jullie realiseren dat je kinderen was niet op de hoogte en je kinderen gaat even double in de verkeerde dingen. En sommigen van jullie verdriet komt op omdat je komt achter dat de stiermaker Steenbokman zit te liggen over heel veel dingen. En jullie kreeftmensen is echt verdrietig. Sommige van jullie kreeftmensen realiseren dat de stiermaker Steenbokman heb je onder de bos gegooid. Misschien is je vader of gewoon een zakenman. En zoiets als je had best wel samen met deze man en dan is zoiets als deze man heb je echt onder de bos gegooid. Dus wees voorzichtig wat gebeurt en ik ga het even zeggen namaste tot volgende week.